Dit is een noodwaarschuwing. Deze noodwaarschuwing is verzonden op verzoek van de Nederlandse regering en een geheime veiligheidsorganisatie in verband met een anomalie in de regio Amsterdam. De veiligheidsorganisatie heeft een algemene noodwaarschuwing voor uw veiligheid. De Nederlandse regering kan u niet verder helpen wat betreft de bescherming tegen deze anomalie. Na de toon volgt het bericht. Ga niet naar buiten. Ga niet naar buiten. Direct gevaar in uw omgeving. Als u deze uitzending kunt ontvangen, is er een anomalie in uw omgeving. Een anomalie is een persoon, object of fenomeen dat de wetten van de fysica overtreedt. De anomalie in kwestie manifesteert zich als kinderen tussen de leeftijd van 3 en 5, die lijken te bedelen. Iedere persoon met nakomelingen jonger dan 21 jaar die in de buurt komt van dit kind, zal gedwongen zijn om het mee naar huis te nemen en er excessief voor te zorgen, zonder zichzelf en hun eigen nakomelingen te negen. Dit is bekend als een veroorzaak van ondervoeding of de dood. Voor uw veiligheid, als u kinderen hebt die jonger zijn dan 21, ga dan niet naar buiten. Als u zelf jonger zijn dan 21, zorg er dan voor dat uw ouders niet naar buiten kunnen, want dit brengt zowel hen als u in gevaar. Het is verboden om naar buiten te gaan voor iedereen met kinderen die jonger zijn dan 21. Als u een kind tegenkomt dat bedeelt, meld dan onmiddellijk bij de autoriteiten. Let op orden die waarschuwen voor overmatige anomale activiteiten. Ze zijn geplaatst voor uw veiligheid en die van uw gezin. Deze borden worden zwaar bewaakt. De organisatie die deze waarschuwing maakt, zal de controle over deze situatie zo snel mogelijk overnemen. Ga tot die tijd niet naar buiten als u kinderen hebt die jonger zijn dan 21. I hope you've enjoyed this video. If you do, please give a thumbs up and share this video with all your friends and perhaps consider subscribing to my channel. Thank you, and I'll see you next time.